Het lijkt me heel erg leuk om strandwacht te worden op Skilge. Een mooie omjouwing. Mensen helpen die in een penibele situatie zitten, daar iets wat te betekenen. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik kom ook even aanmelden. En naam is? Remco Vellinga. Ik ken de Schelling heel goed. Ik doe toch vrijwilligerswerk op Skilge, ook in de hulpverlening. En ik denk dat ik heel goed in stress omgaan kan, rustig blijven kan en mensen wel helpen kan in situaties waarin het nodig gaat. Nou, eerst de zwemtest. Ben je er klaar voor? Nou, we beginnen het zien. Spannend. Het bloot natuurlijk altijd 400 meter zwemmen, maar ik denk dat het goed komt. Als ik traint? Ja, de rond de 2 weken heb ik verschillende keren niet zwemmen in Burgermlijn. Dus toen is het me een paar keer gelukt, dus het zal deze keer ook wel losrennen. Want er de meesten om voldaan om strandwacht te worden? Dus we gaan inderdaad zwemmen. In het zwembad hier in het complex op het Zernike van de Hans Hogeschool zwemmen ze 400 meter binnen 8 minuten. Dat is de eerste test, de fysieke test. Maar daarnaast willen we natuurlijk ook weten wie die persoon is. Dus we hebben een gesprekje van 10 minuten. Waarin we proberen erachter te komen wie die persoon is, waarom die graag lifeguard zou willen worden. Dat doen we dus ook met Remco. En we hebben een samenwerkingsopdracht. En die samenwerkingsopdracht laat zien hoe we in een team samenwerken. En daar worden een aantal scenario's afgespeeld. Acht minuten 2. Nou, dat gaan we recht. Ja, dat wie killen, hè? 8 minuten 2. Nou, dat is genoeg, toch? Dit is jullie terrein. Dus hier moet. Doe je het nou om de hele dag lekker een beetje onder het strand te zitten? Of, Nou, ik denk net dat dat het bier is, want ik had het rapport van het vorig jaar in mijn trollen en als je wat ze eigenlijk bedijnen is het best een heel prot, hè. Dus, maar goed, het is natuurlijk wel een lekkere omjouwing, ja. Moeten in de zin en wat. Ik denk net dat de hele dag boekje lezen is, maar dat hoeft natuurlijk ook net, maar het wordt het wel aan